Mooi! Bidon nog even op de bank, kom maar even bij. Dus wat we gaan doen, we gaan even 3 keer een minuut. Gewoon op de boetebaan, lekker jip zitten, mooi in de hoeken. Goed op techniek, ja? 3 keer een minuut en dan fluit ik elke keer wel even, ja? Juist, naar de zijkant. Oké, gauw even wat drinken. Even wat drinken. Hoe lang doe je hem dit al? Dat weten we net. Want dit is dus eerste hier. Onmiddag, ik ga al een helft iets doen. En wat is er zo leuk om? Nou, om leuke wedstrijden te rijden en ja. Wat doe je bijvoorbeeld tijdens de training? Rondjes rijden. Vanzelf en gewoon leuke dingen. Goed trainen. Nou, ik vind het gewoon leuk dat mijn nichtje er zit en heel veel klasgenootjes zitten er van me op. Dus ja, en ik hou van boetensporten. En ja, lekker rijden, dat vind ik altijd nog leuk. Ja, ben je toch zo'n sportief type? Ja, ja. Maar ik sleutel ook wel vaak met mijn huid onder de auto's. En in de auto's. Maar ben je gewoon wel even wat van de rijden? Ja. Ik had vorig van de winter had ik nog een shorttrack dingen. Dat is hetzelfde als dit, maar dan ietsje lietsere baantjes rijden. En zo snel mogelijk in stopsnelheid te komen. Ja, en volgens mij is de ondergrond equators. Ja, dat is van IS. Dat is volgens de gleden stuurt en dat doet minder zeer dan hier. En hoe rap kiest dan nog op die skillers? Nou, ik ken heel aardig het. Kist al eens op een boetenbaan als even een roesje demonstreren? Ja hoor. Dat wil wij vanzelf wel even zien als dat het zo is. En wees voorzichtig, hè? Gaat het nou een beetje? Want dat ga je helemaal. Maar ik vocht hier, ik gewoon, maar dit zo goed bent. Door jou zit niet om. Nee. Ik schrok toch even een beetje. Nee, ik denk wel aardig vent. Ben je gewoon een stoere kerel. Ja. Nou, hey, bedankt en geniet nog even van de training. Ja, zet door. Is het wel goed, jongen? Hey. Ben ik nog best voor stier? Ja, maar dat komt zo goed, hoor. Hey.